De natuur in Zuid-Limburg levert altijd wel mooie plaatjes op. Maar zo prachtig als hier zie je het zelden. In het Geuldal bij Veilen ligt een historische fruitboomgaard die ooit is aangelegd door Jacques Krombachs. Hij is er niet meer, maar zijn gedachtegoed wordt voortgezet. De appel valt niet ver van de boom. En hij kan van grote hoogtes vallen, tenminste als op een hoogstamboomgaard. Grote kans dat het hier gebeurt bij de grootste boomgaard van hoogstamfruit in Nederland. Goedemorgen Guido, op deze prachtige herfstochtend in een prachtig gebied, hè? Waar staan we precies? We staan inderdaad tussen de gehuchten Kottense en Kamerig in de bekende Belletboomgaard. Hoe groot is het gebied hier? Het totale gebied Kottense wat wij in beheer hebben zal rondom de 80 hectare liggen. De boomgaard aan zich, dat is de plek waar we nu staan, zal om en bij 8 hectare zijn. Met een tussen 300 en 400 hoogstammen. Hoeveel appelrassen hangen hier? Het zal ergens rond de 30 en 40 verschillende soorten zitten. En welke is deze? Dit zijn keulemannetjes. Keulemannetjes? Ja, dat is een heel oud appelras en was eigenlijk bedoeld voor de export. Hoogproductieve boom. Oké. En ja, hoe smaakt die? Kijken, niet best. Oké, nou ben benieuwd. Mag ik misschien helemaal niet zeggen, maar het is een beetje een bewaarappel. Ja. En hij moet zich doen. Hij is voor de export. Hij kan heel goed tegen deuken. Het is een harde appel. Is ook niet prettig om in te bijten. Okay. Je moet dan proberen een stukje te proeven. Ja. En je zult merken dat hij vrij zuur is. Valt er wel mee hoor. Ja? Ja, mijn vrouw had van hele zure appels, dus dan valt dit nog wel mee. Het Limburgs landschap heeft deze boomgaard zo'n 30 jaar nu. Wat is het belangrijkste van het beheren van zo'n boomgaard? Nou, voor ons is heel belangrijk het behoud van de boomgaard in zijn geheel. Hier zijn vrij veel bomen heel oud, en dan heb ik het over 70, 80 en meer jaren. Maar je ziet ook dat er soms wel bomen aftakelen, die kunnen we gewoon niet meer herstellen. Die laten wij wel aftakelen, want ook daar zit leven in natuurlijk. Ja. Maar we planten ook bomen bij. Zoals hier? Nou, in dit geval is dat een boom en je ziet, hij staat echt in een open plek. En de productieboomgaarden die waren vaak herkenbaar dat er netjes op een rij werd geplant. En die rijen zijn onderbroken, zijn plekken opengevallen door uitvallende bomen. Nou, dan heb je best wel mensen die wat zeggen, ik wil best een boom of meerdere bomen doneren aan het Limburgs landschap. Dat kan. En dan zetten wij zo'n boom op zo'n plek wat opengevallen is om die plek weer op te vullen. Ja, de vorm is heel anders hè, tussen appels en peren. Ja, dat is wel heel opvallend. Een appelboom over het algemeen is rond van vorm. Ja, een soort parasolachtig. Ja. Daar zie je een mooie ronde vorm daar ook. En zo moet je hem ook snoeien. Dus dat je er geen hoofdtak in laat zitten, maar een paar goede gesteltakken en geen doorgaande kop. En als we ons een beetje omdraaien, is weliswaar ouder, dan zien we een hele machtig mooie perenboom. Die is piramidaal, noemen wij dat. Dus die gaat met een hoofdtak en zo probeer je hem ook te snoeien. En dan hebben we nog wel wat pruimen en wat kersen staan. Nou, die zijn ook over het algemeen bol van vorm. En de kers is daarbij de grootste variant. Een pruimboompje is meestal heel klein. Ja, dat is voor de leuk eigenlijk, hè? Voor de leuk en voor de lekker. De historische boomgaard ligt er mooi bij. Dat ontgaat ook de wandelaars niet die hier de dag plukken. En de appels. Nog eenmaal. Oh, bijna.